hello. Ik heb bij geen bio. Zorg bio. Bij goed bij mij. En ik heb bij blij bio. Bij lekker atemoor. Typo met mijn wepenzaak. Dan bedag als je blij dan nou te doen. Lekker behalen bij de na. Na te. Begin. Ik krijg je bij een kierig mijn crayon. Wat is echt een mooi gemaakt. Was je bij jou? Is je? Hij die bij hem vandaag. Zie je leggen? Lagen in de naam. Leggen auto. Lagen met de lucht. Achter toe gaan. Was er. We lagen een keer. Zie? Dan weer het broeken. Leggen broeken. Nee. Ik krijg een keer schoenen zwaan. Nog een paar bierten. Nog een leggen krijgen. Dan. Ik heb een krijg. Dit ben weer bij gewoon paar mooie keer. Zie je? En dan gaan die beginnen. We wachten paar mooie. En dan paar geld voor. En dan hadden we ergens een atemoor met pa mee gingen. En we later. En dan dit is zo. Dus zie dat we paar mooie gelegd kunnen. En we dan gaan hier een mooi gemaakt. En die wil je heel bedankt. Dan begin. En gaan we beter toe gaan. But the came way more like a saw met bestuur bij op het PT. Begin, wat zien we jou? Kijk nou zo, hoe ik kan je nog, dan gaan we weg nu. En dan kan je nog, moeder, en dan kan je weg nu. Hij gaat nou later komen. Bestuur je mijn leven gratis bestuurders. En dan ben je beter bezombaren. En dan kan ik voelen dat ik bij komen maken. Zo, ik kan snel bij te staan. Ik kan voelen dat ik kan wel benaderen. Zie je de zon. Begin, wat zie je nou? De zon beter toe maar. Hij is een beetje bijbij. Hij zag je naar de boer waar ik warm. Hij bijbij is je koud. Dat kan zacht warm naar te komen. Dan kan ik beter lekker warm zo. Dat zo is een paar sterk. Dat ik krijg beter. Dat is prima. En ik bijbij lekker warm. Kan niet naar koud.